Van harte welkom allemaal. We zijn weer live. Het is donderdag 12 uur en ja, we hebben dezelfde kapper, maar ook dezelfde kledingadviseur waarschijnlijk ingeschakeld. We zijn gewoon bijna broers, zo Tom, hè? Ja, ik heb toevallig een andere moeder en jij hebt een andere vader en andersom ook. Maar voor de rest, wij hebben echt kledingvoorschrift, dat is weer duidelijk. Ja, precies. Heel mooi. Hey, waar gaan we het vandaag over hebben, Tom? Nou, ik wil het een aantal onderwerpen. Ik denk dat het belangrijk is dat we het even hebben over de gesprekken die er zijn geweest in Londen tussen China en de Verenigde Staten. Ik wil het ook hebben over ICE in Californië, want dat heeft ook economische gevolgen. Ja, en dan uranium en zilver. Ja, lijkt mij in ieder geval een hele goeie. Begeleid me even beginnen met Londen. Ja, de soep wordt opnieuw niet zo heet gegeten als die wordt opgediend. Onze dronken automobilist, Donald Trump, die van links naar rechts zwalkt over de weg. En daardoor aardig wat schade veroorzaakt natuurlijk. Heeft toch weer een beetje ingebonden lijkt het, hè? Ja, nou in dit geval heeft ook China enorme toezeggingen gedaan, lijkt het. Want in feite waar het nu op lijkt te duiden is dat er gesprekken zijn geweest en dat China heeft toegezegd dat die rare earth, die zeldzame aardmetalen, dat die zonder problemen zullen worden geëxporteerd. Die toezegging is gedaan, terwijl ik nog niet heb gelezen dat er een toezegging is geweest over daadwerkelijk de importtarieven. Dus daar moet dan nog over gesoepeld worden. En het heeft mij verbaasd dat China, als het zo is, dat die zo toeschappelijk zijn geweest, zo makkelijk mee zijn bewogen. En aan de andere kant betekent het misschien ook wel dat de problemen in China zo enorm groot zijn dat ze Trump wel een succesje gunnen. Maar ik blijf een beetje het gevoel houden dat er meer is dan dat ze hebben losgelaten. Ik denk dat beide partijen nu wel inzien dat er alleen maar verloren wordt. Alleen het probleem is, ik denk dat Trump het nog niet begrijpt. Dus de onderhandelaars hebben het wel begrepen. Van we moeten hier toch wel uitkomen, want we lopen alle twee echt een enorm risico op een bloedneus. Alleen, ja, die oranje man in het Witte Huis, ik vrees dat hij het nog steeds niet begrepen heeft. Nee, als ik kijk naar de geschiedenis, wat natuurlijk geen garantie is voor de toekomst, heb ik ook wat dat betreft wel een beetje mijn twijfels of hij nu gewoon daadwerkelijk gewoon snapt wat er allemaal op het spel staat. Maar ja, nogmaals, we gaan het allemaal gewoon zien. Het heeft natuurlijk wel de nodige impact natuurlijk gewoon op de rest van de economie. Ook natuurlijk gewoon Europa. Maar ja, er wordt in ieder geval heel voorzichtig weer een beetje adem gehaald, hè, op de beurzen. Ja, op de beurzen is het dan een beetje een stukje opluchting. Van oké, het is niet zo erg en ze zijn in gesprek en het lijkt er ergens heen te gaan. Ik weet het niet. Ik denk dat dat een beetje hoop is. En daar drijft natuurlijk de beurs op, laat dat duidelijk zijn. Maar ik vrees dat we binnen een week of 2, 3, dat we weer gewoon van die onzalige berichten uit het Witte Huis krijgen, die nergens op slaan, die we echt alles ondersteboven gooien. Dus hou daar rekening mee. Ik zal niet zeggen dat het een zwarte zwaan is, want tegenwoordig kan je het iedere zoveel tijd verwachten. Maar ja, ik ben toch bang dat de onrust niet weg is en dat hij weer terugkomt. Want hij wil natuurlijk in het middenpunt van de belangstelling staan. En het gaat in de Verenigde Staten niet zo heel lekker. Dus ja, dan is het toch wel een punt van oké, hij wil toch even weer in de pers komen. En daarmee eigenlijk het bruggetje geslagen naar het volgende onderwerp wat mij betreft. En dat is ICE, de Gestapo van de Verenigde Staten, noem ik dat maar. Ja, verschillende razzia's. Wat dat betreft een vreselijke situatie. En daardoor zijn natuurlijk gewoon ook aardig wat rellen uitgebroken. Ze zijn het daar natuurlijk gewoon niet mee eens hoe mensen daar worden opgepakt, gevangen worden gezet, soms zelfs gedood. Kinderen worden gescheiden van hun ouders en dergelijke. Het is ook natuurlijk gewoon in opdracht van onze grote vriend in het Witte Huis, hè? Ja, en dan is dus even het punt. Kijk, er zijn problemen, laat het duidelijk zijn. Hè? En een van die problemen is onderliggend het feit dat met name de landbouw nog steeds werkt met illegale werknemers die ze niet netjes betalen. Dat is het probleem. En zolang die boeren die mensen maar vragen en kunnen aannemen dat ze daar straffeloos kunnen doen, blijf je natuurlijk dat probleem houden. Dat is dweilen met de kraan open.
En dan ga je die werknemers oppakken. Ja, dat helpt dus niet, want er blijft gewoon een economisch probleem. Die boeren blijven mensen vragen en die worden niet gestraft. Dus ja, dit letterlijk draaien met de kraan open. Wat er zou moeten gebeuren, dat gebeurt niet. Dat is namelijk dat er goede wetgeving komt waar je dit soort dingen gewoon goed regelt. Waarom komt dat er niet? Nou, deels omdat die boeren een enorme lobby hebben. Die aangeeft van wij willen die regels niet, want wij willen heel goedkoop kunnen leveren. Dat is goed voor de economie. En wij hebben die medewerkers, dus dat kunnen we op deze manier goed doen. Dus die houden dat tegen. Er is echt geen senator die het aandurft om die boeren aan te zeggen dat er regels komen. Maar ja, aan de andere kant heeft Trump gezegd, wij gaan al die buitenlanders eruit gooien. En al die criminelen die gaan eruit. Maar hij kan niet genoeg criminelen vinden in de buitenlanders. Dus er moeten er 3000 per dag moeten eruit. Nou, dat krijgen ze niet voor elkaar om via justitie 3000 criminelen op te pakken. En op een gegeven moment is het, als jij per ongeluk de rood loopt, ben je al crimineel. Want ja, uiteindelijk, ze hebben niet genoeg van die criminelen met buitenlandse achtergrond om 3000 per dag te kunnen oppakken. Dus wat ze nu doen is razzia's. En letterlijk op de landbouwvelden mensen achtervolgen door erachteraan te rennen om ze maar op te pakken. Dat zijn werknemers, mogelijk illegaal, maar wel legaal aan het werk. Want er is geen wet die zegt dat ze niet mogen werken, dus dat is dat gekke. Ze betalen ook gewoon wel hun sociale verzekering dingen en dergelijke. Maar ja, die worden dus nu gewoon opgepakt. En daar was een protest tegen, vreedzaam. Nou, vervolgens heeft Trump toch gedacht van, dit geeft me niet genoeg pers. Laat ik de Nationale Garde maar inzetten. Dat bleek toch niet zo'n succes te zijn. En vervolgens heeft hij iets gedaan wat helemaal niet mag. 700 mariniers ingezet. En in de Verenigde Staten is het bij wet verboden om de soldaten in eigen steden als politie in te zetten. Dus dit gaat weer een rechtszaak worden. Daar gaat hij over een paar maanden verliezen, maar ondertussen gebeurt het wel. Dit is een schandelijke zaak, dat is één. Ook hoe je met die mensen omgaat. Inderdaad, je zei al, kinderen worden gescheiden van ouders. Echt, de gezinnen worden maar uit elkaar getrokken. Maar het is ook een schandelijke zaak hoe de wet hier overtreden wordt door Trump zelf. En ja, zo kan je eigenlijk puntje op puntje stapelen. En dit gaat gewoon niet goed. Die escalatie die gaat komen. Mariniers hebben geen opleiding om dit soort rellen te beteugelen. Die kennen maar één stand. Dat is moord. Dat is gewoon dodelijk geweld. Ja, daar kan je dan op gaan wachten. Dat vind ik het hele trieste aan dit verhaal. En dan vraag je af, wat is hierachter dan de verborgen agenda? Ja. En wat zijn de economische consequenties? En naast natuurlijk gewoon verschrikkelijk veel leed, heeft natuurlijk gewoon heel veel onzekerheid onder de bevolking natuurlijk gewoon tot gevolg. Er zijn allerlei vernielingen aangericht. Dus ja, het is natuurlijk gewoon opnieuw weer gewoon een actie waarvan je denkt van ja, dit is gewoon weer inderdaad gewoon niet goed. Hoe dit gewoon weer wordt aangepakt. En Apple-winkels die zijn geplunderd en dergelijke. Ja, het is gewoon een warzone aan het worden daar. Hè? Ja, en als ik kijk naar de economische schade, die zal enorm zijn. Want het is niet alleen maar daar waar die mensen worden opgepakt, nu die schade. Maar in heel de Verenigde Staten zie je nu dat die buitenlandse medewerkers, die beginnen toch wel het gevoel te krijgen van ja, wij zijn hier niet welkom. En dan ga ik naar elders. En de landbouw, die werkt niet voor niets zo. Die zijn gewend om dit zo te doen. Dat is zo goedkoop mogelijk. Daarmee kunnen ze op de wereldmarkt ook terecht. Hè? Want ja, daar blijven die Amerikaanse producten zo goedkoop. Maar de landbouw gaat een probleem hebben. Want de oogst moet een keer van het veld. En als het nu niet gezaaid wordt, dan wordt het straks niet geoogst. En dat betekent dat heel veel producten, waar nog steeds mensenwerk voor nodig is, die gaan straks niet van het veld gehaald worden. En dus heeft de Verenigde Staten straks aan die producten een tekort. En die zullen dus elders moeten halen. Dat kan betekenen dat de armste landen in de wereld straks geen geld hebben om die producten te kunnen kopen, want die prijs van bepaalde landbouwproducten gaat omhoog, want de Verenigde Staten gaat daarom vragen om die te hebben.
En dat betekent hongersnood in in de Afrikaanse landen. En het betekent in feite in de Verenigde Staten een inflatie op dat soort producten. Dus groente, fruit, ja, dat zal allemaal een stuk duurder gaan worden. Dus eten wordt duurder. En daar hebben de rijken niet zo heel veel last van. Maar voor de armen is dat wel een enorm probleem. Want het percentage wat ze aan hun loon uitgeven aan eten is groot. En wordt dus nog groter. Dus de armoede in de Verenigde Staten die gaat toenemen. Dat gaat gevolgen hebben, want als ze hun geld moeten uitgeven aan eten, dan gaan ze het niet uitgeven aan een smartphone of een computer of kleding. Dus dat gaat een enorme impact in de hele economie hebben. Ja. Ja, wat dat betreft is het wel bizar hoe alles daarna weer gewoon een soort van kettingreactie veroorzaakt. Ik zie overigens dat steeds meer mensen ook live volgen. Laat ik even weten of je ons goed kan horen. Ik zie ook Frits, die zegt goedemiddag. Frits is er in ieder geval weer bij, dus van harte welkom ook Frits, leuk. En als je vragen hebt, dan stel ze vooral ook via de chat. Dan kunnen we daar gewoon ook nu antwoord op geven. Want ja, we hebben in ieder geval een aantal mooie onderwerpen ook geselecteerd, maar we zijn zeker ook heel erg geïnteresseerd in de vragen die jullie stellen. Volgend onderwerp, Tom, uranium bijvoorbeeld. Ja. Wat Ja, leuk. daar aan? Wat een week. Ik ben maandag begonnen met een fantastische dag, beursdag. Waarbij het echt gigantisch omhoog knalde. Dat je een Cameco 12%, een Ur Energy 20% omhoog. Nou, dat zijn leuke percentages, die wil je vaker zien. Het was daarna wel weer over, maar dan zie je wat minder beweging. Maar het gaat enorm. En de uraniumsector, die is fundamenteel enorm interessant. Maar er zijn ook een aantal maars. Het probleem is, die uraniumsector heeft al verschillende keren enorme klappen gekregen, omdat het toch niet doorging en men toch vertrok. Een van de problemen van de uraniumsector in de aandelenmarkt is dat die heel erg klein is. Je hebt Cameco en die is net zoveel waard als de rest van de Amerikaanse uraniumaandelen bij elkaar. En Cameco ging dus ook flink omhoog. Je hebt hem hier al staan. En je ziet een enorme beweging de laatste tijd van 40 naar 66. Nou, een fantastische beweging. Ik heb hem gelukkig helemaal meegemaakt. Dus wat dat betreft ben ik er heel blij mee. En dat is voor mijn portefeuille ook fantastisch. Want Cameco is in feite het belangrijkste uraniumaandeel. En je ziet een nieuwe top. En ja, dan heb je altijd wel eventjes dat je weer teruggaat. Dan wordt de vorige top getest. Maar dit gaat door omdat de vraag naar uranium, die is veel, veel groter dan het aanbod van uranium. En dat ga je een keer in die aandelen zien. En we zien hier dan nu een nieuwe top. Daarmee is Cameco een van de uitzonderingen, want heel veel andere aandelen staan nog niet op de top. En dat is niet zo gek, want kwaliteit gaat als eerst. Cameco is kwaliteit. Nou, als je dan denkt, ja, daar had ik op 40 moeten instappen, nu ben ik te laat. Ja, dan zal je dus naar andere aandelen in die sector moeten gaan kijken, om dan eventueel ook zo'n slag weer mee te maken. Maar ik beloof niet dat dit de weg omhoog in één keer is. Het kan weer teruggaan naar 40. Je ziet, we zijn er eerder geweest en ja, het kan maar zo weer teruggaan. Hier zie je DNN, zo noem ik hem altijd, Denison, dus de afkorting is DNN. En ja, die is pertinent niet op zijn hoogste koers. Ja, dat geeft dan kansen. Ja, want je ziet wel heel veel fondsen die toch nog wel achterblijven. Dus wat dat betreft, in de brede sector zijn er nog wel wat uitzonderingen. NextGen doet het ook wel weer vrij aardig. Is ook weer aardig opgelopen. Van de 5 naar de 9 is bijna verdubbeld eigenlijk gewoon in een paar maanden tijd. Het echte sentiment is nog niet echt helemaal volledig omgeslagen naar mijn idee. Maar er zijn zeker interessante kansen die zich voordoen, maar ook fondsen die het aanmerkelijk gewoon minder doen. Mijn idee is altijd van, ik volg de trend. Ik volg op dat moment wel de aandelen die het goed doen, die profiteren van het feit dat er natuurlijk het nodige gebeurt in deze sector. Maar ik wacht eventjes tot de grote professionele beleggers ook zijn ingestapt, dat we de trend duidelijk zien draaien. En dan pas gaan we gewoon weer instappen. En dan zijn er mogelijkheden, zoals hier bijvoorbeeld na het koopsignaal, dat je er dan uitgaat met zo'n 100% winst.
En dat zijn nou geen uitzonderingen, dat komt met enige regelmaat voor. Niet alle uraniumaandelen zijn interessant. Ik heb overigens een handleiding geschreven voor de mensen die interesse hebben in dit soort uraniumfondsen. Als je dat wilt hebben, laat eventjes het woord uranium achter in de chat, dan stuur ik je dat toe. Want zoals je hier ziet, er zijn aardig wat kansen, maar ook een aantal fondsen die absoluut gewoon niet meegaan. En dat kun je dus ook gewoon vinden in deze handleiding. Welke aandelen er volgens mij in ieder geval interessant zijn om in de gaten te houden. Mocht er dan een verdere stijging gaan plaatsvinden. Trump heeft ook aangegeven dat hij dus meer wil gaan doen met kernenergie. Dus ja, dat zal ongetwijfeld de nodige effect ook hebben op de uraniummarkt. Dus Trump bepaalt volgens mij voor een belangrijk deel wat er gebeurt in de wereld. Dus ook met uranium. Ja, nou het is zo dat Trump met name natuurlijk Noord-Amerika, daar heeft hij heel veel invloed op en dat is wel belangrijk. Ik heb net al aangegeven, Cameco is het kwaliteitsaandeel, het belangrijkste aandeel in die markt. Die is al omhoog gegaan. Dan zijn de andere Amerikaanse aandelen zijn de laatste maanden in herstel. Die zijn nog niet naar nieuwe toppen, dat zag je net met verschillende, zoals DNN. Maar die zijn wel in herstel de laatste maanden. Dat gaat er wel komen naar mijn idee. Dan heb je nog een enorme sector en dat is de Australische uraniumsector. Die is er nog totaal niet. Dat heb je net ook een paar laten zien. Die staan nog op bijna hun dieptepunt. Wat er nu gaat gebeuren, naar mijn idee, want dat gaat nog gebeuren, ik kan niet in de toekomst kijken. We zien dat Cameco die slag omhoog gemaakt heeft. Die is nog niet over, maar die slag die is gemaakt. Dan zie je dat de Noord-Amerikaanse aandelen, dus Canada en de Verenigde Staten, dat die in herstel zijn. Dat begint nu te lopen. En pas als die nieuwe toppen maken, dan verwacht ik dat in Australië de aandelen omhoog gaan. Nou, waarom dat verschil? In de Verenigde Staten is op dit moment een enorme lobby gaande om die aandelen te promoten. Vanuit de regering, niet vanuit de aandelensector, want dat doen ze nog helemaal niet zo heel veel erin. Maar vanuit de regering wordt er nu echt een hele lobby gedaan om die Amerikaanse bedrijven in de uraniumsector te steunen. En daarmee komt er dus ook aandacht voor de aandelenmarkt. Australië niet, die is nog stil, daar ligt alles nog op zijn gat. En je ziet deze ook, echt, de dieptepunten zijn er nog steeds. Ja, daar moet je gewoon wachten totdat de beleggers in Amerika hun winsten hebben gemaakt. En dan gaan kijken, hey, waar kunnen we nog meer winst maken? En ik verwacht dat dan pas Australië gaat komen. Dus als je nu al denkt van, oh, ik ben al te laat in Noord-Amerika. Nou ja, dan heb je nog een tweede kans, eigenlijk een derde kans in Australië. Want de eerste kans was Cameco. Dan heb je nu de rest van de markt in Noord-Amerika. En vervolgens denk ik dat je de Australische markt nog een kans krijgt. Dus kansen zat. Ja, en wat mij betreft wacht ook even tot de conducteur op het fluitje heeft geblazen. Dat de trein vertrokken is. Nu is de trein nog op weg naar het zuiden. Maar als die draai dan komt, dan krijg je vanzelf gewoon hier een koopsignaal. Kun je dus in de rijdende trein stappen. Dat is wat ik in ieder geval meestal doe. Daarin verschillen wij. Jij bent vaak wat eerder heb daardoor gewoon een ander resultaat. Ik vind het altijd prettig om eventjes te wachten tot we weer gaan rijden, tot we een groene pijl krijgen, tot we de trend gaan volgen, tot de grote beleggers, zoals Tom, misschien zijn ingestapt en daarmee de koers in ieder geval op weg omhoog helpen. En dan gaan wij, wat mij betreft, ook gewoon mee. Zie je nog een mooie vraag? Oh. Ga je gang? Ja, ik wil hem nog even uitleggen. Want waarom stap ik bijvoorbeeld nu al in een Australische markt? Nou, wat ik doe, en daarom doe ik dat, ik koop niet in één keer alles. Als ik het nu zeg van, oh, ik vind een mooie bodem, dan koop ik een derde van mijn positie, koop ik nu al. En dan heb ik in ieder geval die aandelen. En ik weet niet of dat op de bodem is, maar ik verwacht wel dat we redelijk bij de bodem zitten, ook in Australië. Maar dan zit ik er al in. Heel veel beleggers. En jij hebt dan nu een systeem waar gewoon puur het systeem volgt, maar heel veel beleggers hebben geen systeem. En die denken, ik vind het nu te goedkoop, het gaat nog omlaag, dus die wachten. Dan zie je zoals van de week Energy 20% erop. Ja, dan wacht ik wel tot hij weer corrigeert. En dat doet hij niet, want hij gaat verder omhoog. Dus dan zitten ze er niet in, gaan ze er niet in ook niet. Dus weer een kans verkeken. Vandaar dat ik zeg voor mezelf, ik koop alvast een derde op het moment dat ik denk dat het de bodem is.
Dan op het moment dat je ziet van, hé, nu zit er momentum in, dan koop ik mijn tweede. En op het moment dat jouw systeem het signaal geeft, nu moet je kopen, dan koop ik mijn derde positie. Ja, en dan zit ik er dus vol in. En soms kleun ik mis. Ja, en vaak zit ik er hartstikke leuk in, maar ik doe mee. En als je niet jouw systeem volgt, dan is de grote kans dat je dus niet meedoet als belegger. Dus vandaar, daar zit ons verschil met name in. Ja. Ja, daarom, kijk, er zijn meerdere strategieën die gaan werken en je moet gewoon kijken wat gewoon het beste ook bij jou past. Ik wil eventjes ook even een vraag beantwoorden, of misschien nog heel eventjes te ingaan voordat we het vergeten. Als je deze podcast bekijkt op YouTube, dan kun je niet meer reageren natuurlijk in de chat. En dan kun je onder de video de link vinden waar je ook deze handleiding kunt downloaden, de uranium handleiding. Ik wil eventjes ingaan op de vraag van Arie. Die zegt of we even willen ingaan op de actie van Buffett. Ik wil daar eigenlijk gelijk ook eventjes bij laten zien. Even kijken, de grafiek. Anders wil jij misschien nog even op inhaken, Tom? Dan kan ik ondertussen even proberen. Ik weet niet welke actie. Ik weet dat Warren Buffett natuurlijk in cash aan het gaan is. Maar ik weet niet of er een bepaalde actie nu is die ik dan misschien gemist heb. Nou, anders wil ik in ieder geval eventjes ingaan op het feit dat Warren Buffett, die heeft natuurlijk gewoon aangegeven dat hij met pensioen is gegaan. Dus ik neem aan dat dat in ieder geval de actie is van Warren Buffett. En ik heb even de grafiek hier even opgezet van Berkshire Hathaway, dus het beleggingsfonds van Warren Buffett. En dat zie je niet? Nee, ik zie hem dan moet ik hem misschien eventjes even delen. Nu misschien wel. Dankjewel, Tom. En hier zie je dus de koersontwikkeling van Berkshire Hathaway ten opzichte van de S&P 500 total return, dus inclusief ook het dividend, om op die manier appels met appels te kunnen vergelijken. En dan zien we eigenlijk dat sinds 2003 Warren Buffett eigenlijk niet meer in staat is geweest om de index te verslaan. Dus misschien had Warren Buffett 20 jaar eerder met pensioen moeten gaan, want hij heeft hier eigenlijk gewoon geen waarde meer toegevoegd in de afgelopen ruim 20 jaar. En ondanks dat hij natuurlijk wel gewoon een enorme reputatie heeft opgebouwd, heeft hij in ieder geval ook een aantal keuzes gemaakt door bijvoorbeeld niet in tech te beleggen. En de afgelopen tijd zijn natuurlijk gewoon vooral de tech-aandelen geweest die natuurlijk de beurs omhoog hebben getrokken, de Magnificent Seven. En Warren Buffett is nu dus inderdaad gewoon redelijk liquide gegaan. Dus, maar goed, inmiddels dus ook met pensioen. Dus, maar ik vind toch altijd wel belangrijk om ook deze grafiek even te laten zien dat het dus niet alleen maar een kwestie is dat Warren Buffett, het grote orakel uit Omaha, altijd het bij het juiste eind heeft gehad. Hij heeft heel veel goede dingen gedaan overigens, maar ook in ieder geval de afgelopen 20 jaar toch ook wel een beetje de boot gemist wat mij betreft. Ja, waar het met name waar hij scoort is als er een crisis uitbreekt. Want dan is hij de enige die nog cash heeft. En ook de aankomende crisis is hij degene die cash heeft. En daar is hij nu al aan het opbouwen. Alleen die man die heeft een timing die anders ligt dan de meeste beleggers. Hij kan jaren vooraf al beginnen met dat soort zaken. Omdat hij zegt, eigenlijk is de waardering gekke werk. En daar heeft hij wel gelijk in, alleen dan is er onderweg nog heel veel te doen. Ik heb in eind jaren 90 aangegeven dat de man eigenlijk met pensioen moest gaan. En daar zat ik gewoon helemaal mis, want hij was degene die in 2001 de enorme klappers kon maken. En toen in 2008 de bankencrisis ontstond, die later een huizencrisis werd, toen heb ik die fout niet meer gemaakt. En toen ben ik hem echt wel gaan volgen. Daar heb ik goed profijt van gehad dat ik dat heb gedaan. En nu zorg ik er ook voor dat ik cash heb. En natuurlijk, hij heeft een stukje tech gemist. Hij heeft wel Apple-aandelen, dus hij heeft niet alles gemist. Maar het is een bewuste keuze van hem geweest. Alleen waarom hij nu naar cash gaat, is dat hij met name natuurlijk zit in bedrijven die nu minder goed gaan. En dat zijn onder andere banken. Maar ook de warenhuizen en dergelijke, die gaan een slechte tijd in. De consument in de Verenigde Staten, waar hij zit, is niet rijk meer. Die heeft niet meer geld om meer uit te geven. Ik zei net al, de prijzen van voedsel gaan omhoog. Dat betekent dus dat ze nog steeds minder mensen hebben geld om dan andere dingen te kopen. En Warren Buffett ziet dat. En die ziet de bui al hangen. En dan is het toch wel een kwestie van, oké,
naar cash, want dan komt er een keer een crisis. En ik heb zelf aangegeven dat ik binnen een jaar ook nog wel een flinke beursklap verwacht. En ja, krijg ik gelijk, ik weet het niet. Maar dat is wel iets waar Warren Buffett dus ook op inzet. En dat kan maar zo gebeuren. Het is even de vraag, gebeurt er iets waardoor mensen verrast worden? Nou, als je nu nog verrast door iets wordt, dan is dat heel knap, want Trump die heeft constant verrassingen. Maar ja, het zou maar zo kunnen dat er iets komt waardoor we verrast worden. En ja, dan heb je die beursklap. En daarna, dan kan je daadwerkelijk je klapper maken, maar dan omhoog. En daar zit Warren Buffett op te wachten. Hij gaat ondertussen met pensioen. Dat is helemaal niet zo'n gekke zaak. Hij heeft altijd gezegd dat hij dat nooit zou doen, maar hij doet het alsnog. Ja, hij heeft misschien ook nooit verwacht dat hij bijna 100 zou worden. Dus in die zin is het ook wel een leeftijd dat je onderhand wel mag zeggen van, ach, stop er eens een keer mee. Maar ja, goed, op het moment dat de klap komt, dan heeft hij weer gelijk, hè? Ja, en misschien zit hij ook wel in zilver. Misschien ook wel interessant. Zilver is natuurlijk, ze noemen het wel als poor man's gold. Maar in feite ook aan de ene kant natuurlijk een veilige haven. Hè. Grondstoffen gaan natuurlijk omhoog. Enerzijds door het feit dat er ongelimiteerd geld wordt bijgedrukt, waardoor geld minder waard wordt. En alles wat je uitdrukt in funny money, zoals ik het altijd noem, hè, dingen die minder waard worden, zoals dollars, euro's. Ook Vietnamese dong bijvoorbeeld, dan ja, heb je natuurlijk toch te maken met het feit dat dat allemaal in prijs stijgt. Nou, zilver heeft natuurlijk ook weer andere redenen waarom het gewoon stijgt. Het is nodig bijvoorbeeld ook in bepaalde elektronica. Dus ja, wat vind jij van de zilverprijs op dit moment, Tom? Nou, het leuke is, we hebben 2 keer eerder een enorme piek in de zilverprijs gezien. We hebben dat gezien begin jaren 80. De Bunker Brothers die gingen de markt manipuleren. En we hebben het gezien in 2011, toen ook goud omhoog ging. En in feite, die tweede keer, 2011, zag je eerst goud gaan en daarna zilver. En dat zie je nu weer. We hebben eerst goud gehad, nieuw record gezet. En nu komt zilver. En ik verwacht, en ik denk dat ik niet de enige daarin ben, dat zilver een nieuw record gaat zetten. Nou, en dan staan nu 36 hier. En dat moet dus boven de 50 gaan komen. Nou, kan je daar op verschillende manieren op inzetten. Je kan zeggen, oh, dan koop ik fysiek zilver en dan speculeer ik daarop. Kan je doen, maar ik vind zelf persoonlijk zilver als fysieke vorm, vind ik het spaargeld. Het is deel van mijn spaargeld. Ik heb geen spaargeld op de bankrekening. Ik heb spaargeld in edelmetalen, goud en zilver. Dus dat is geen geld waarmee ik speculeer. Als ik iets in die zilverprijs wil doen, en dat doe ik, dan doe ik dat in aandelen of in ETF's. En ik denk met name in aandelen ben ik daarin bezig. Want dan heb je niet alleen de zilverprijs in feite, maar ook een stukje hefboom. Want die bedrijven die produceren. En als die zilverprijs omhoog gaat, dan hebben ze dezelfde kosten aan de onderkant, maar ze krijgen veel hogere inkomsten aan de andere kant. En dat betekent dus dat hun winsten echt heel veel harder gaan. Ja, en dan gaan die aandelenkoersen normaal gesproken ook heel veel omhoog. Met een hefboom in feite. Dus vandaar dat ik dan zeg, oké, speculeer in aandelen en ETF's eventueel. Maar als het echt voor spaargeld is, ja, dan is het ook prima. Dan heb je goud en zilver. Maar ga niet in één keer alles kopen nu. Als je dat nog niet zo hebt gedaan. Maar koop iedere maand wat bij. En ja, goed, dan heb je een gemiddelde prijs. En die komt eigenlijk wel goed uit altijd. Ja, ja. Ja, dat is wel een interessante. Waar ik ook nog eventjes naar wil kijken is de vraag van Hans. Die zegt, ik denk dat rare earth harder gaat stijgen dan uranium. Zonder rare earth geen elektronica, geen EV, electronic vehicles, datacenters, defensie. Daar ben je ook niet afhankelijk van de bouwtijd van centrales. Ook wel een goed punt. En ja, ik denk dat zeker dat wel ook gewoon een interessant iets is. Maar ook zilver zie ik zelf ook wel als een belangrijk component in heel veel elektronica. Dus ook het is niet een super zeldzaam metaal. Maar ja, je vindt het ook niet op iedere straat natuurlijk. En het gaat ook verloren natuurlijk. Hè. Alles wat je in een apparaat stopt, wordt niet 100% meer gerecycled. Even over rare earth. De reden om daar niet in te beleggen, die wil ik even noemen. China beheerst de markt van rare earth. Als China zegt, we voeren het niet meer uit, over en uit.
Dan zijn er maar een paar aandelen in de wereld, buiten China, waar je dus in rare earth kan handelen. Dus eigenlijk verhoudingswijs vrij laag aantal aandelen. Op het moment dat China zegt, oh we voeren weer uit, ja, dan gaat niemand bij die bedrijven kopen, want China kan veel goedkoper leveren. Want die zetten er gewoon een subsidie op en die trekken die hele markt naar zich toe. Dus vandaar dat ik zeg van ga nou uitkijken met rare earth aandelen, want je bent te afhankelijk van wat China doet. En China manipuleert die markt als geen ander. Dus vandaar dat ik zeg, ja, oké, leuk, je kan gelijk hebben, Hans, maar ik vind het te eng. En dat is puur omdat China daar een veel grotere vinger in de pap heeft. En China speelt niet met dezelfde regels als wij mee spelen. Dus ja, die koerswinsten van rare earth, dat is maar de vraag of je die daadwerkelijk in aandelenkoersen terug gaat zien. En daarom misschien ook wel spreiden. Hans geeft ook aan, zilver gaat omhoog en goud mogelijk naar de $6.000 volgens analisten. Nou, ik heb overigens nog weinig analisten gezien die nou echt heel erg succesvol zijn. De meeste mensen krijgen net als een klok die stilstaat 2 keer per dag gelijk. En dan hebben ze de eeuwige roem gekregen. En net als wat ik al liet zien, Warren Buffett, die nog steeds geniet van het feit dat hij destijds een aantal zaken goed heeft gedaan, maar de afgelopen 20 jaar toch iets minder de toekomst kon voorspellen. Hij had natuurlijk ook geen glazen bol, net als wij overigens. Daarom denk ik dat het goed is, ook om te spreiden en niet al je eieren in één mandje leggen. We weten niet wat er allemaal gaat gebeuren, zeker niet wanneer er iemand in het Witte Huis zit die de ene dag het een roept, de andere keer het andere. Dus ja, probeer daar maar eens een voorspelling op te doen. De voorspelling die ik wel durf te doen, is dat zilver toch wel gewoon in prijs gaat stijgen. Al is alleen maar vanwege het feit dat er ongelimiteerd geld wordt bijgedrukt. En dat zie ik voorlopig in ieder geval niet veranderen, Tom. Jij? Nee, ik denk dat zelfs de geldpers binnenkort weer extra aangaat. Ze moeten haast wel. De problemen in de wereld zijn zo groot dat de centrale banken bijna niet anders kunnen. Ze gaan eerst de rente laten dalen, maar ja, wat voor rentes hebben we tegenwoordig nog? Dus zoveel heb je daarvoor een ruimte niet. En dan vervolgens, als dat niet meer werkt, dan moet de geldpers weer aan. Dus, en ja, misschien is dat 2026, 2027, maar dat gaat weer gebeuren. Dus, en dat is goed voor goud en zilver. Hoe vervelend dat misschien ook is voor alle andere zaken, maar het is goed voor goud en zilver. Is ook goed voor de aandelenkoersen, want er is meer geld, dus gaan de koersen omhoog. Maar het is dan wel belangrijk dat je geen cashgeld hebt. Want als de pers aangaat, de geldpers, ja, dan komt er steeds meer geld. Dus geld wordt minder waard. En dat zie je. Maar als je aandelen hebt en die koersen die gaan stijgen, dan heb je er geen last van. Heb je goud en zilver en die koersen blijven stijgen vanwege het feit dat er meer geld is, heb je er ook geen last van. Dus ja, in die zin zijn zowel goud en zilver als aandelen in principe natuurlijk een mooie hedge tegen inflatie. Ja. En ik denk, want ik ben op dit moment in Vietnam. Hier heb je briefjes van 500.000. Als je gaat pinnen, dan ben je gelijk in één klap ben je gelijk multimiljonair. Hartstikke mooi. Je kan er niet zo heel erg veel mee. Je kan er heerlijk van eten overigens, daar niet van. Maar dat zijn natuurlijk dingen die we vaker hebben gezien in de wereld. Hè? Ook in Zimbabwe bijvoorbeeld. Maar ook in Europa. Ik was 2 weken geleden eventjes een paar dagen in Nederland. En een kopje koffie, gingen met z'n tweeën koffie drinken en €8,20. Dan denk ik, ja, dat begint toch wel aardig op te lijken op de inflatie die steeds verder inderdaad toeneemt. En Hans, die geeft dan ook een mooie suggestie. Ja, stop het dan in crypto bijvoorbeeld. Nou, ik ben daar in ieder geval een groot voorstander van. Ik denk dat crypto, we weten wel, er zijn maximaal 21 miljoen bitcoins. Helaas ben ik niet begonnen zo'n 16 jaar geleden op 0,00007 cent per bitcoin. Was het maar zo'n feest. Maar ja, ik denk dat het nog steeds gewoon heel erg interessant is om daarvan te profiteren. Overigens, aanstaande maandag om 12 uur doe ik een masterclass samen met Mischa Weijerman over hoe je gebruik kunt maken van deze prijsstijging. We weten dat de beloning voor het minen van bitcoin elke 4 jaar halveert. Waardoor de kosten oplopen, waardoor de prijs van bitcoin
eigenlijk vrijwel automatisch moet gaan oplopen. Steeds meer instituten gaan erin investeren. We zien ook Michael Saylor, die in ieder geval aardig aan het binnenharken is. We zien ook een BlackRock, die aardig aan het binnenharken is. Dus steeds meer instituten maken er gebruik van. ETF's komen er. Er zijn landen die nu ook de bitcoin op de balans hebben gezet. Kortom, ik denk dat crypto, omdat het niet ongelimiteerd kan worden bijgedrukt, zoals bijvoorbeeld euro's, dollars en Vietnamese dong, dat op een gegeven moment toch wel voor heel veel mensen een veilige haven is om het daarin te stoppen, Tom. Ja, goed, ik niet. Maar ik vind het wel een leuk speculatiedeel. Dus voor speculatie, heb ik zelf ook. Ik bedoel, het gaat omhoog, hè? Ik bedoel, dus helemaal goed. Maar mijn mening is dat die cryptomunten uiteindelijk zullen falen. En er zal hoe noem je dat, een killer app komen op basis van de blockchain. Daar hoop ik wel dat dat gaat gebeuren. En dan kan ik me al indenken dat het op veiligheid gaat zijn, internetveiligheid bijvoorbeeld. Maar dat bitcoin, dat er maar 21 miljoen komen, zegt mij niks. Want je hebt ook Ethereum en daar kunnen er onbeperkt hoeveelheid komen. Dus op het moment dat niemand die bitcoin wil hebben, dan gaat die koers omlaag. Nou, nu is de vraag ernaar, is er. Inderdaad, je zegt het goed, de landen en instituten die willen die bitcoin hebben, dus de koers gaat omhoog. Ja, prachtig, daar profiteer ik ook van mee. Maar op het moment dat dat een verzadigpunt kent, of een andere munt veel interessanter gaat worden, dan houdt dat op. En dan is bitcoin helemaal niks. Dus vandaar dat ik wat terughoudender ben in de lange termijn. Maar voor speculatiedoeleinden, prachtig onderwerp. Dus daar kan ik me wel in vinden. Ja, ik denk, want ik ben op dit moment ook bezig met een handleiding aan het schrijven over de 30 grootste crypto-munten van de wereld. Er zijn er heel veel. Ik geloof ook dat er heel veel rommel onder zit. Maar ik heb in ieder geval zo'n 30 coins ook geselecteerd. Binnenkort ga ik dat ook uitbrengen. Dus als je daar meer over wilt weten, hou deze podcast ook in de gaten. Volgende week is wellicht waarschijnlijk die handleiding klaar en dan zal ik die ook ter beschikking stellen. Maar er zijn inderdaad hele interessante bij, onder andere ook Ethereum, een smart contract, waar ook steeds meer op wordt geprogrammeerd. Er zijn coins die zich bezighouden bijvoorbeeld met dataopslag, met rekencapaciteit, die de concurrentie aangaan met een Amazon en een Google. Er zijn hele interessante projecten allemaal bij. Enerzijds voor waardeopslag. En daar is Bitcoin de nummer 1 in. Anderzijds ook om zaken efficiënter te doen. En dat is over het algemeen natuurlijk, als iets efficiënter kan, goedkoper kan, dan is er een economisch toegevoegde waarde. En daarom denk ik dat heel veel van dat soort crypto projecten heel kansrijk zijn. Ik denk niet dat de blockchain nog weggaat, net zo min als AI. Dat zien we ook gewoon steeds meer overal opduiken. En ik denk dat dat geen hype is, maar ik denk dat het een hele goede van Hans zegt. Ja, de hype doet het goed. Ik denk zelf dat het geen hype is. Ik denk dat het nog niet helemaal tot wasdom is gekomen, maar ik denk dat het een enorme potentie heeft om heel veel zaken, zelfs met die NFT's, waar iedereen natuurlijk al hard om lachte, die non-fungible tokens, maar die worden tegenwoordig ook gewoon, hebben ook een economische rol door zaken natuurlijk gewoon het echte, het originele van een naammaak te kunnen onderscheiden bijvoorbeeld. Dus er komt steeds meer economische toepassingen en ik denk dat het in ieder geval een hele goede zaak is in ieder geval. Maar goed, we hoeven het niet altijd eens te zijn met elkaar, Tom. Niet, want dan hebben we geen handel, hè? Dus we moeten het oneens zijn met elkaar. Maar ik denk dat inderdaad, het gaat niet meer weg. Hè? De blockchain blijft. Maar ik heb al gezegd, die killer-applicatie. In mijn optiek zijn die muntjes er om heel veel geld in de sector te krijgen. En dat is dus nu nodig om zaken te kunnen ontwikkelen. Er zijn heel veel mensen in bezig. En dat is een hele goede zaak. Daar gaan hele mooie dingen uitkomen. Maar wat er uiteindelijk uitkomt, zal totaal anders zijn dan wat we nu hebben. En als we even teruggaan naar de GSM-tijd, misschien weet je dat nog wel, Nokia-tijd was dat.
Iedereen had sms'jes en er moest heel veel gebeuren. Maar de bedrijven wisten gewoon, dit is doodlopend. Dat die sms'jes, die berichtjes, we kunnen ze nu nog voor een dubbeltje verkopen, maar straks moeten we de 1000 voor een cent verkopen en dan is niks meer waard. Wij moeten iets doen met dat netwerk. En het is KPN en die andere providers niet gelukt om een killerapplicatie te vinden. Mark Zuckerberg wel. Die heeft namelijk Facebook ontwikkeld. Dat was het vervolg op de sms. En dat zie je helemaal niet. Maar mensen wilden elkaar berichtjes versturen. Mark Zuckerberg is een schatrijk mee geworden, KPN niet. En dat gaan we hier ook zien. Er komen applicaties, daar wordt straks het geld mee verdiend. Het muntje, wat nu dan de drijver is dan straks niet meer waard. Maar het bedrijf wat die killerapplicatie heeft gemaakt, dankzij dat muntje, die gaat wel wat worden. En dat bedrijf gaat naar de beurs en dan ga je daarvan profiteren. Zo zie ik het. Maar dat is allemaal toekomst. Op dit moment is speculeren in crypto fantastisch. Kan je heel rijk mee worden als je maar een goede timing hebt. En als je een speculant bent, knock jezelf out. Ik heb ook 20 coins in mijn bezit. Dus in die zin, ook ik ben daar gewoon mee bezig. Maar niet met de intentie om het als munt te zien, maar pure speculatie. Ja, hoe je het ook gebruikt. Ik gebruik het ook gewoon een store of value. Maar natuurlijk ook wel om te speculeren. Hier zie je nou een koopsignaal, 140%. Dus er zijn hele interessante kansen. Vervolgens hebben we hier nog een keer een positie gesloten met 47%. Inmiddels hebben we dus opnieuw een buy signaal gekregen, wat je hieronder ziet staan, elke keer als de achtergrond groen kleurt. En inmiddels staan we ook alweer op zo'n 30%. Dus ja, ik denk zelf dat hier nog heel veel mogelijkheden zijn. Dus ja, ik doe hier in ieder geval toch aardig wat in mee. Dus ik vind het in ieder geval heel erg leuk om me dan verder te verdiepen in die cryptocurrency. Maar ook spreiden. Een van de belangrijkste dingen waar ik ook erg enthousiast over ben, en jij volgens mij ook, Tom, is vastgoed. Ik doe het dan weer vaak weer net op een iets andere manier. Ik doe het vooral ook in REITs. Ik heb ook weer een aantal mooie rapporten geschreven over REITs. Ook REITs die maandelijks uitkeren, die hele mooie rendementen opleveren. REITs die zich bezighouden met landbouwgronden. REITs die zich bezighouden met datacenters. Ik heb zelfs eentje gevonden die zich bezighoudt met de financiering van kassen waarin medicinale wiet wordt geteeld, omdat de banken willen daar niet aan. En zij zeggen, nou, wij springen in het gat. Een beursgenoteerd REIT en die zijn verplicht om 90% van hun winst uit te keren in de vorm van dividend. En dat levert gemiddeld zo'n 12,6% rendement op sinds 1972. Dus ja, als het al 50 jaar goed gaat, denk ik dat dat best interessant is. Een mooie spreiding ook. Als je wil weten welke REITs ik de afgelopen week allemaal heb geanalyseerd, laat eventjes het woordje REIT achter in de commentaren en dan stuur ik je die ook gelijk eventjes toe. Want ik denk namelijk, vastgoed blijft altijd bestaan. Hè? We hebben altijd een dak boven ons hoofd nodig. We hebben kantoren nodig, ziekenhuisgebouwen, datacenters, zendmasten, et cetera, et cetera. Dus volgens mij liggen er ook hele mooie kansen, Tom. Ja, als je minder dan 1 miljoen beschikbaar hebt voor investeren in vastgoed, dan zijn die REITs aan te bevelen, laat het duidelijk zijn. Ik heb zelf nu deze afgelopen maand, heb ik goed gedraaid met mijn huizen, want ik heb daadwerkelijk 28 huizen en 7 appartementen die ik in Amerika verhuur. Eindelijk weer echt een goede maand. Hoe komt dat? Nou, eigenlijk wilde ik mijn huizen verkopen. Dat was de insteek. Maar er zijn nu geen kopers, want de markt voor de huizenmarkt op dit moment, puur het kopen, die is weggevallen. Dat komt door Trump. Dat komt omdat hij een enorme onzekerheid geeft bij consumenten en dan kopen ze geen huizen. Maar wat ze wel willen is huren. Dus ik zie nu dat mijn huizen, zodra ik een huis gerenoveerd heb, pats verhuurd. Dat is echt een kwestie van dagen. En ik zie dus nu mijn huizen heel snel verhuurd worden. En ik heb eigenlijk het probleem op dit moment dat ik geen bouwvakkers kan vinden. Want dat zijn Mexicanen met name in de Verenigde Staten. Die zijn weg aan het trekken, want de omgeving is onvriendelijk voor ze. Dus ik heb nu een tekort aan bouwvakkers. Dat houdt me tegen om 6 huizen die nu gerenoveerd moeten worden, om die gerenoveerd te krijgen. Er wordt nu gewerkt aan 1. Zodra die klaar is, hoop ik dat ik die bouwvakkers kan houden naar het volgende project. Maar dat huis wat dan klaar is, is direct verhuurd.
Nou, en dan heb ik nu dus eindelijk weer eens een keertje een goede maand gedraaid. Vanwege het feit dat de huurmarkt daar fantastisch is. Ja, heb je geen miljoen vrij om dus echt gewoon los in huizen te kunnen investeren. En je moet echt wel een miljoen hebben daarvoor. Ja, dan is een rijd gewoon veel beter en veel makkelijker. En in ieder geval veel minder kopzorgen. Want geloof me, als je zo'n verhuurder bent met 28 huizen, er is altijd wat. En die appartementen zijn nieuw opgeleverd. En ze krijgen het voor elkaar om zelfs een toiletpot te zeggen: ja, die zat maar met 1 schroef vast en nou is die los. Dat ding is met 4 schroeven vastgeschroefd. Er zijn 3 schroeven verdwenen. Nou, dat is opgeleverd nog geen jaar geleden. En ja, alsof ze die schroeven vreten. Ik heb geen idee. Maar ja, dat soort dingen kom je dan tegen. En ja, dat is een doffe ellende, kost altijd weer geld. Dan heb je niet als je een rijd koopt, dan heb je gewoon een rijd en dan krijg je je dividend. En achteraf gezien had mezelf heel wat ellende kunnen besparen door rijds te gaan kopen. Ja, alleen ja, er zijn redenen om wel zelf onroerend goed te willen bezitten. En dat is de hefboom die erop zit. Dus vandaar dat ik het wel heb gedaan en er niet ontevreden over ben. Ik heb mijn huizen gekocht voor 35.000 een paar jaar geleden. Ze zijn nu gemiddeld 100.000 waard. En dat is maar dat bedrag, hè. Dat duidelijk zijn, hè, zo laag. Maar ik heb ze ook echt wel op de bodem gekocht. Ja, goed, en dan heb je er met 28,7 appartementen heb je dan een leuke hoeveelheid aan vastgoed in handen. Ja, nee, mooi vind ik het meer met REIT. Je hebt in ieder geval sowieso een hele goede spreiding, hè? Want binnen die REIT heb je dus gewoon een groot aantal vastgoedprojecten. Er zijn ook verschillende soorten REITs, waar je ook nog over kunt spreiden. Je hebt REITs die zich specialiseren bijvoorbeeld op hypotheken, bijvoorbeeld op winkelcentra, maar bijvoorbeeld ook gewoon in vastgoed die zich bezighouden met de vergrijzing, die zich specialiseren bijvoorbeeld op de Sunbelt, waar heel veel mensen nu naartoe gaan emigreren. Kortom, je kunt ook weer spreiden over die verschillende REITs. Erg interessant wat mij betreft. Dus ja, als je het interessant vindt en je wilt ook graag niet op de kop zorgen, zodat je op een gegeven moment hetzelfde kapsel hebt zoals Tom en ik, dat je geen haar meer over hebt, dan is het zo'n REIT natuurlijk gewoon best interessant om te doen. Met alle fiscale voordelen ook, omdat die REITs minimaal 90% van hun winst moeten uitkeren, mag dat belastingvrij van de Amerikaanse fiscus. Dus er zitten heel wat voordelen aan zo'n REIT. Ik zie nog eventjes een vraag van Hans, ook nog eventjes, wat mij betreft een van de laatste, want we zijn alweer bijna 3 kwartier onderweg, Tom. Graag verdiepen in biotech. Door AI worden er grote stappen gezet en de koersen beginnen uit het dal te komen. Zelfs Bayer staat op dit moment op kopen. Ja, Bayer vind ik zelf een beetje gevaarlijk, hè? Bekend van de merger from hell. Hebben Monsanto gekocht, die nu de nodige problemen heeft. Omdat, zoals ze dat waarschijnlijk al wist, tenminste de hele wereld wist het, dat glyfosaat, dat in ieder geval kankerverwekkend is in Roundup, wat grootschalig is gebruikt. Daar zijn nu natuurlijk, omdat het in drinkwater is gekomen, natuurlijk de nodige problemen door ontstaan. Kortom, ja, daar zitten nog heel veel onzekerheden in door die rechtszaken. Dus ik ga zelf mijn vingers in ieder geval niet branden aan de merger from hell. Er zijn genoeg andere kansen, wat mij betreft, die ik in ieder geval interessanter vind. Dus belangrijk denk ik gewoon, je moet spreiden. Je moet gaan kijken waar jij, wat mij betreft, de kansen ziet. Ik weet niet, Tom, heb jij nog op dit moment dingen die jij nog graag wilt bespreken? Want Nee, we hebben de belangrijkste onderwerpen gehad en ik ben heel benieuwd wat voor ellende we daar de komende dagen over ons heen krijgen. Hebben we volgende week weer wat te zeggen. En mooie kansen ook weer. Ook niet te vergeten natuurlijk. Hè. Dus, want als je links kijkt, dan zie je rechts ook weer helemaal niks. Hè. Dus wij profiteren daar in ieder geval denk ik gewoon van. En ik wil iedereen in ieder geval ontzettend bedanken voor alle opmerkingen, alle reacties. Dus ja, ik vond het in ieder geval heel erg leuk om te doen. Ik ben er wat mij betreft in ieder geval gewoon weer bij volgende week. Donderdag 12 uur zijn we er weer bij met een live podcast om te bespreken wat op dit moment de belangrijkste zaken zijn van deze week. Dus Tom, ontzettend bedankt. En alle kijkers en luisteraars natuurlijk ook ontzettend bedankt voor alle vragen, interactie. En wat mij betreft graag tot de volgende week weer. Houdoe. Houdoe.